Mario TV, Canal 48, Junto Cubo. Hey yo, TD, dá bate novo. Kaya pidi kaya ya. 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 Vai tiki masabaw. Ale koi pa minha vrouw. Die um dolor de mi lomba pedia com uma magnífica orçou. Deixa mi bomba mi pai. Bom bomba mi pai. Deixa mi bomba mi pai. Som bomba mi pai. No balesi wa kerex kumita na pia kama banina. Salta bota decidir. Se qualquer final vai tá feliz. Deixa mi bomba mi po flash. Flis que tá me stress. Wapa mi relax. Governo novo di gabinete Willis 2 un hobby importante ta cu e aspetto importante pa pia cu stakeholders nang pa escucha e differenti stakeholders nang jou tardi também formador a conversar cu senhora Van den Uver cu ta di associação de especialistas no hospital de Aruba. Nós passa no idioma holandês, passando aqui para doen nós também passar com a reunião aqui erbij. Mevrouw Van den Uver, welkom en vertel ons hoe is die vergadering met formateur vanmiddag gegaan? Ja, bon tardi allemaal, dank u wel. Ja, wij zijn uitgenodigd namens de medisch specialisten om te praten over de ideeën die bij de medisch specialisten leven. Wat kunnen we beter maken? Waar maken we ons zorgen over? En wat is voor deze nieuwe aankomende regering belangrijk om mee te nemen? Het was een heel fijn gesprek. Ik heb heel veel kunnen praten en zij hebben veel vragen gesteld. Ik heb het idee dat we echt elkaar beter willen leren kennen in de zin van dat je weet waar zitten de problemen. Aan de andere kant denk ik dat er al heel veel dingen bekend waren. Waar wij op gefocust hebben is dat het ontzettend belangrijk is dat we gaan kijken naar de kwaliteit in de zorg. Die willen we behouden en die willen we kunnen waarborgen. En daarbij lopen wij tegen verschillende problemen aan. En die hebben we besproken in de hoop dat daar verbetering komt, zodat we de basiszorg plus kunnen blijven garanderen op dit eiland. En daarbij moet je denken aan de problemen, uiteraard de financiële problemen van het AZV, van het ziekenhuis en ook van het land. Maar ook de problemen die wij ervaren met de bouw. Daarnaast hebben wij binnen het ziekenhuis een groot probleem om goed personeel aan te trekken en ook om dat te behouden. En daar hebben wij meerdere ideeën over aangegeven hoe dat verbeterd kan worden. Wij hebben ook het idee dat het heel belangrijk is om de huisartsen te blijven versterken. Want met een sterke eerste lijn kan je de gezondheidskosten beperken en ben je uiteindelijk veel beter uit. En als je daarnaar kijkt, dan denk ik dat het ook heel belangrijk is om in de preventieve zorg veel aandacht te steken. Ik denk dat je bij de jeugd al moet zorgen voor goede voeding en veel bewegen en een bewustwording, waardoor we uiteindelijk gezonder kunnen leven. Want datgene wat nu misgaat, de hoge suikerziekte, hoge bloeddruk, dat moet echt beter. Want anders is het in de toekomst niet te doen, niet te betalen, de zorg. Dus dat is denk ik ook iets heel belangrijks wat we aangegeven hebben. En, om daar goed op te concentreren. Dus het was een prettig gesprek. Bedankt mevrouw Van den Oever voor uw bijdrage. We gaan over nu naar enkele vragen van onze persleden. Ga uw gang. Meneer Espinosa van 24hora.com. Botardi, een klein vraagje. Maak u zorgen voor de eventuele bezuiniging in het hospitaal wat betreft de financiën? Ja, ik denk dat iedereen zich heel erg veel zorgen maakt. En dat zit hem van schoonmaak tot medisch specialist. Iedereen heeft zijn ongelooflijk best al gedaan om tijdens de coronazorg alles te kunnen blijven leveren. En de bezuinigingen die er toen waren oké, omdat het hele land dat had. Maar nu zijn er aankomende bezuinigingen die maar door blijven gaan. En we hebben niet het idee dat als het zo doorgaat dat het volgend jaar of het jaar erop beter gaat. Dus wij maken ons heel veel zorgen omdat we daarin goed personeel verliezen, niet kunnen behouden en al helemaal geen nieuwe mensen meer kunnen aantrekken. Hoe zou je bezuinigen kunnen doen in het hospitaal nu? Hoe makkelijk, hoe praktisch is dit? Ja, kijk, we hebben al het laaghangend fruit is eigenlijk al geplukt. Dus er is al zoveel bezuinigd waar te veel aan zorg wordt geleverd. En ik denk dat één ding die je in de zorg kan bezuinigen is mensen
op de juiste plekken behandelen en niet doorsturen omdat de patiënt het nou eenmaal wilt of omdat het nou eenmaal makkelijker is. Dat je niet dubbele zorg gaat leveren in de IMSAN en vervolgens nog eens hetzelfde gaat doen in het HOH, maar dat je juist het IMSAN sterk maakt om daar de dingen te laten doen of in het ziekenhuis. Dat je niet in de privékliniek een lab en een echo laat doen en dan bij ons weer over. Dat je op de juiste manier kunt financieren. Dus als er een bepaald onderzoek wordt gedaan, dan gebruik je dure producten voor, dat je die ook uiteindelijk ook terugbetaald krijgt. Dus er zijn veel meer mogelijkheden. Bedankt mevrouw Van den Oever voor je antwoorden. We gaan naar de volgende vraag. Volgende media. Meneer Hilario Donker van Hits 100 FM. Met de volgende vraag voor mevrouw Van den Oever. Goedemiddag. U heeft gezegd dat het moeilijk is om mensen aan te trekken en mensen te houden. Heeft dat met de salarissen te maken of iets anders, de sfeer op het werkveld? Ja, dat is een complex probleem wat begint bij het aantrekkelijk maken van de banen hier op Aruba. Nou, met zo'n prachtig eiland zou dat toch geen enkel probleem moeten zijn. Maar vervolgens wordt er toch gekeken naar de secundaire en primaire arbeidsvoorwaarden. En dan valt eigenlijk meteen al bij salaris op dat we hier minder betaald krijgen dan op de concurrerende eilanden of de eilanden naast ons, zoals Bonaire en Curaçao. En in Nederland wordt ook meer verdiend. Dus als je dan naar Nederlandse artsen krijgt die je naartoe wilt halen, is dat een eerste hindernis die op zich prima te nemen is. Het tweede hindernis is dat er vaak een heel gezin meekomt, waarbij tot kort geleden er ook geen werkvergunning kwam voor de partner. En dat maakt het extra lastig in financieel opzicht, omdat dat betekent dat de partner geen inkomen in principe heeft. Dus dat is de tweede horde die genomen moet worden. En het laatste is dat je op een gegeven moment merkt dat mensen hier een paar jaar werken en soms bepaalde plannen hebben. En als ze daar te hard van stapel mee lopen, dan wil niet iedereen mee. En de druk in het ziekenhuis is erg hoog, omdat er op dit moment zoveel vacatures zijn. Bijna alle vakgroepen hebben vacatures, omdat er te weinig mensen kunnen krijgen. Dus je begrijpt dat de mensen die hier dan al werken iets minder verdienen en dan met meer druk op de werkvloer uiteindelijk toch weer kiezen om terug te gaan. Ja. Ja. Is dat bovenop ook gekort op de salarissen van specialisten of inkomen van specialisten, of is dat hetzelfde gebleven? Nee, er is ook gekort op de salarissen. Dat is juist wat het extra moeilijk maakt. Het is de salarissen van de medisch specialisten en ook van de mensen die komen waarnemen. Dus ook daarin vind je dat mensen nu minder makkelijk komen waarnemen om die gaten tijdelijk op te vullen. Maar ook de salarissen zijn aangepakt. Ja. En voor wat betreft de korting van 60 miljoen per jaar op de kosten van de gezondheid. Ik neem aan dat jullie dat is ook niet voor jullie aantrekkelijk of niet, zou ik zeggen, jullie zijn er geen voorstander van, laat ik het zo stellen. Nee, de eerste bezuinigingen zijn al gemaakt. Dus je gaat kijken van waar kan je nu nog extra op bezuinigen binnen de zorg. En dat wordt steeds moeilijker of je moet gaan torren aan de basiszorg, die desalniettemin niet gedefinieerd is. Maar je gaat dan kijken wat kunnen wij daarin anders gaan doen. En dan zou je daar nog iets mee kunnen doen. Het eerste waar wij natuurlijk aan denken is dat je misschien toch een kleine vergoeding moet gaan vragen voor de mensen die het financieel kunnen dragen voordat ze naar een ziekenhuis of een eerste hulp of een medisch specialist gaan. Maar wat je natuurlijk absoluut niet wil hebben is dat je een soort tweedeling in de zorg krijgt, dat sommige mensen het nog wel kunnen betalen en andere mensen het niet kunnen betalen, want dat is het laatste wat je wil. En ja, ook het vergoeden van de positieve lijst, dus bepaalde medicijnen, dat is denk ik wel iets waar je nog wat winst kan halen. Dankjewel. Bedankt mevrouw Van der Oever. Bedankt voor uw bijdrage. Senhora Van den Oever, da die Associação de Especialistas no Hospital de Aruba. Nós agradecemos, senhora Van den Oever, por toda a informação compartilhada acerca com a reunião com o formador Abai Awetardi, compartilha isso aqui junto com os membros da prensa e pueblo de Aruba. Mevrouw Van den Oever, masha dankie. Graag gedaan. Kaya pidi kaya ya. Kaya pidi kaya ya. Kaya pidi kaya ya. Kaya
Hay un tiki más abajo, Alex Coy pa' mí es fro. Y un dolor de mi loma pedía con más vinife corso. Deja mi bomba mi bike, bom bomba mi bike. Deja mi bomba mi bike, bom bomba mi bike. Bomba Lexi, uma Ferex, começa na pia, acaba banina. Salta, volta, decidir, se qualquer final vai tá feliz. Deixa me bomba, me flex, diz que tá me stress, swap me relax. Nada ponto arriba que botar, mano é futebolista, me tá. Mario TV, Canal 48, Junto Cubo, Turja Luna, Paja Vierna. Abribo dia com Tempo para Dios, começando por de 6 horas de manhã e para 6 horas e meia, é o programa mais gostado em Tour Mainta na televisão. Mainta, apresentado por Carlton Jansen. Laio Derks e para 5 de merdia queda bom informar com Power News, sempre com o último de notícia e apresentado por Raymond Babu Hook. 2 horas da tarde, o programa tão gostado We Talk, caminha com Thaisa de Palm e Paula Cristina lota papiando riba tour tema de atualidade. 9 horas da noite, live por no estúdio não, mira se bota dia feliz ganador não de sorteio de Big Wheel Lottery y sorteo diario. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo. Diario TV. Diario TV, Canal 48, Junto Cubo.